Hi, ik ben Bram, ik ben 21 jaar oud, ik kom uit Maastricht en ik woon hier met mijn vader, moeder en mijn zusje Noortje. Ik zit heel goed in mijn vel, maar dit is niet altijd zo geweest. Ik heb een aantal jaar geleden een eetstoornis gehad. Dus dan gaan we beginnen met het feit dat we merkten dat je een eetstoornis had. Als ik dan de tijd daarvoor kijk, hè, je hebt de operaties gehad, je bewoog veel minder. We bleven wel eten zoals we dat deden. Als we bij oma waren, kreeg je altijd nog een extra stukje vlaai, want je vond het allemaal zo lekker. Je at ook heel graag. Hè, je at van alles. Ik bedoel, pindakaas en chocola en je vond alles lekker. Nothing is coming out yet. I think it's closed off inside as well. We need to open this. Is het langzaam maar zeker gebeurd dat je steeds wat dikker werd. Op jou persoonlijk, hoe heb jij het ervaren dat dit allemaal gebeurd is? Hoe voelde je erbij, zeg maar? Ja, ik kan me niet goed herinneren dat ik me daar schuldig over gevoeld heb of zo. Wel dat ik dacht van, het is ons gebeurd. Het is gewoon, ja, weet je, dat zijn van die dingen, daar groei je in en je ziet het dan niet. Achteraf wel natuurlijk. Ik heb me wel zorgen gemaakt. Ik ben altijd heel erg secuur en perfectionistisch. Dus dat is ook al een van de dingen die mensen zeggen dat dat wel een goede eigenschap van me is. Omdat ik wel altijd zorg dat ik mijn shit op orde heb en mijn werk gedaan heb. Dus ja, ik ben iemand die heel veel inzet toont, dus dat heeft ook wel zijn voordelen. Alleen, ja, het heeft ook wel, het ding bij mij is vaak dat het zich ook wel kan omslaan naar het negatieve. Dus dat gebeurde toen ook, ik kreeg continu opmerkingen over het feit dat ik dan moest afvallen, omdat ik eerst eens te zwaar woog. Ja, dat heb ik heel erg letterlijk genomen en ik vond het allemaal maar te langzaam gaan, want ik had er geen geduld voor om het in stappen te doen zoals zij dan aangaven, want ik heb bij een diëtiste gelopen om dat allemaal te doen. Ja, ik had zoiets van, ja, dan ga ik het ook gewoon doen. Dus toen ben ik dus allemaal foute dingen gaan doen en eten weggooien. Dat jij dus je boterhammen niet verdwijnen in de vuilniszak. Ja. Ja, toen zijn we dus gewaarschuwd, toen zijn we behoorlijk geschrokken, maar we wisten niet goed hoe we dit moesten aanpakken. En gelukkig hebben ze ons bij Adelante wel handvaten gegeven, want er zijn toch mensen die sowieso al met de gehandicapte kinderen moeten omgaan en hun problemen. Die heeft toen mijn ouders ingeschakeld en daarna heb ik professionele hulp gekregen om dus daarmee te kunnen dealen. Dus die hebben mij uiteindelijk wel de tools gegeven om beter naar mezelf te kijken. Meer zelfreflectie te doen. Heel veel in ieder geval op te schrijven. Te kijken van ja, wat doe ik allemaal? Want eerst had ik altijd een hele vaste routine. Ik stond op een bepaalde tijd, dan zorgde ik altijd ook nog oefeningen deed voordat ik opstond. Vaker ging ik dan douchen. Als ik dan gedoucht was, dan ging ik dan naar onder, dan maakte ik mijn eten wel klaar voor school. Maar dan zorgde ik in ieder geval dat ik niet heel veel at. Dus ik had bijvoorbeeld, voordat ik naar school ging, had ik eigenlijk nog maar een cracker en niemand had dat door. En dan ging ik naar school en dan had ik mijn eten in mijn tas zitten en dan zorgde ik wel dat ik van dat eten afkwam. In het begin was het gewoon heel erg een angst daarvoor. Dat
je 's ochtends wakker werd en je had al zoiets van ja oké, wat gaan we vanavond eten en waar moet ik rekening mee houden. En, het is gewoon heel erg van ja, je hebt er gewoon totaal geen zin in. En terwijl het gewoon ook zoiets leuks kan zijn, maar het kan heel erg fijn zijn om juist gewoon lekker te eten en samen te zijn met je familie. Maar op dat moment was ik zo in mezelf gekeerd waren dat het gewoon, dat het genieten ervan werd heel lastig. Dus ja, dat is het wel voor mij eigenlijk geweest. Bij mij is pas echt die switch gekomen toen ik uiteindelijk mijn energie in een positief iets ben gaan steken en dat is het sporten voor mij geweest. All the way out. I'm losing a bit of grip, but I'm 10, 2 more. Nu ook dat ik er ook wel goed in ben. Ik ben bijvoorbeeld met roeien nu bezig. Dat wil ik graag op hoger niveau gaan proberen te doen. En ik ben ook bezig met bepaalde sportmerken, zoals hetgene wat ik nu draag. Gymshark, daar heb ik nu sinds kort contact mee. En ja, dat zijn allemaal positieve dingen die nu zijn ontwikkeld. Maar dat heeft wel een hele weg gekost om daar naartoe te komen. Vier, 5, 6, 7. De enige bij wiens mening er eigenlijk toe doet, is die mening van jijzelf. Dus als jij tevreden bent met iets en jij kijkt op een fijne manier naar jezelf, dat is het belangrijkste.